Oant en mei eind 2024 wordt werken aan fase 2 van de werinrichting van de Westersingel. Beter bekend als het Sonnemaplein in Dokkum. Het maakt deel uit van een plan om de historische karakter van de binnenstad te versterken en op te schalen van een zoon naar een joggen. En wat we hier doen gaan is, we gaan de watergang weer terugbrengen in zijn oude staat, zoals dat vroeger was, 60, 70 jaar geleden. Nou, daarbij dat kun je ook zien op de tekening. We gaan de damwand gaan we aanbrengen, we gaan de kademuur aanbrengen. En uiteindelijk gaan we ook riool vervangen. Dat gebeurt ook in de zijstraten om de watergang heen. Datakabels moeten omgelegd worden. Dus ja, de impact is hier groot. Het project is wichtig voor elke inwoner in Dokkum. En om een compleet totaalplaatje te creëren is natuurlijk wel prachtig dat dit ook zo ompakt wordt. Dat wordt voor de Dokkum, voor de inwoners is het zelf heel wichtig. Maar ook voor de ondernemers en voor toerisme natuurlijk. Het Sonnemaplein had zijn naam net Samar gekregen. Als je achter mij kijkt, dan kun je ook zien waar ooit Sonnema Berenburg is ontstaan. Dus in de volksmond wordt het ook Sonnemaplein genoemd. Ja, je kunt het achter mij kunt het heel goed zien. Omdat het project een soort fjotten in de ierde had, wordt het ook wat langer. Wat had het mij te creëren omdat we met verschillende partijen te creëren hebben. Zoals gezegd, de nutspartijen niet meer en ik wie moet van alles realiseren. En ja, omdat je afhankelijk bent van elkaar, wordt alles als het ware, wat als een trein achter me eronder zetten. En ja, vandaar dat het ook wat langer wordt al hier.